Vandaag beantwoord ik alle vragen die jullie hebben gesteld in verband met onze Bloggers Live. Hey, ik ben Paulien en welkom bij Contour. Na mijn reeks Bloggers Live hadden jullie massaal veel vragen voor mij. Dus hebben we beslist om een leuke Q&A-video te doen en daarin al jullie vragen te beantwoorden. Hier komen ze. Alright, de eerste vraag. Contour heeft eigenlijk mij gecontacteerd toen zij nog niet opgestart waren. Dus ze waren nog bezig met het ontwikkelen van hun nieuw kanaal dat over fashion en beauty ging gaan. En ze zochten daar eigenlijk de juiste gezichten voor. Dus ze wouden mij graag als gezicht voor de mode. Ja, en ik vond dat een keigoed idee, want in België bestaat er niks gelijkaardig. En ik wou wel lang iets met video's doen, maar ik ben zo slecht in editen. Dat duurt 8 uur voordat ik zo 4 minuten heb geëdit. Dus dat was eigenlijk de perfecte gelegenheid voor mij om een stap op YouTube te maken. En dan is al de rest erbij gekomen. En tada! Happy family! Dat is al even geleden, mijn schoolwerk. Ik ben mijn blog wel begonnen in het middelbaar, effectief. Ik denk in het laatste middelbaar. En daarna ben ik eigenlijk fulltime als model beginnen werken. Dus ik had wel veel tijd, want als model werkt je ook niet elke dag. Je werkt 2-3 dagen per week. En al de rest heb je eigenlijk vrij, dus dan moet ik gaan sporten en zorgen dat ik er goed uitzie als model. En daarnaast had ik dus wel veel tijd om te bloggen. En tegen dat ik naar de universiteit ging, een paar jaar later, was dat voor mij eigenlijk zo'n prioriteit geworden dat ik daar ook echt tijd voor maakte. Maar het ding was wel, ik ging overdag naar de les of ik ging werken. En 's avonds zat ik effectief elke avond aan mijn computer gewoon in de zetel. Ja, dat zijn dingen dat je een beetje moet opofferen. Want daar kruipt effectief superveel tijd in. En ik zat gewoon heel vaak 's avonds gewoon binnen te werken voor mijn blog in plaats van met studentenleven te beleven of zo, met andere klasgenoten. Dus ja, op die manier. Dat heeft lang geduurd. Ik denk dat niet veel mensen dat weten of zo, behalve diegenen die mij lang niet volgen, want ik blog al wel 8 jaar denk ik ondertussen. Dus uiteindelijk heeft het wel lang geduurd eer dat ik op het niveau zit waar ik nu zit. Want als je kijkt naar mijn Instagram, ik heb wel een 2.000 of 63.000 volgers, maar op 8 jaar tijd is eigenlijk totaal niet superveel. Dus ik denk dat ik gewoon meer heb ingespeeld op het bouwen van een vast publiek. Vooral met mijn blog ook echt vaste lezers aanwerven, zeg maar. Die blijven terugkomen en dan na een tijdje nieuwe mensen die komen kijken en die ook proberen bij te houden. Maar dat is eigenlijk heel geleidelijk gegaan. En dat gaat eigenlijk nog altijd geleidelijk. Dat is niet bij mij dat zo elke dag 500 nieuwe volgers zijn. Dat gaat gewoon op het gemakske. Maar ik vind dat wel leuk, want alle mensen die erbij komen, zijn mensen die ook echt geïnteresseerd zijn. En dat zijn niet mensen die gewoon willen follow for follow of weet ik veel wat dat de bedoeling van is. Ja, zo dus. Internet, andere blogs, Pinterest. Nieuwe trends of zo, kleren. Als ik iets nieuw koop, dan denk ik direct al, hier kan ik iets over brengen. Ik denk dat je moet gewoon opletten en zo proberen om kleine dingen eruit te plukken en gewoon zeggen, wat kan ik hiermee doen? Want vaak met 1 onderwerp, je kunt dat gemakkelijk in 3 splitsen. Bijvoorbeeld, trend puffer jacket. Je hebt er een gekocht, dus je eerste post gaat over mijn nieuwe puffer jacket. Voilà, ik heb hem gekocht, daar heb ik hem gekocht. Tweede post dat je ermee kunt doen is een outfit, zo heb ik hem gecombineerd. En derde post is bijvoorbeeld, hier is nog inspiratie voor andere manieren. Of hier kun je, nog een vierde, hier kun je dat kopen. Hier zijn verschillende versies waar je hem kunt kopen. Dus ik denk dat je gewoon moet proberen om uit 1 onderwerp kun je zoveel halen. Maar je moet wel opletten van, dat lijkt me interessant, dat lijkt me interessant. En ook heel belangrijk is om na te denken wat je volgers graag willen zien. Want het is niet omdat jij het leuk vindt of dat jij het interessant vindt, dat mensen ook het effectief gaan lezen. Dus je moet gewoon zelf nadenken, wat zou ik leuk vinden? Of wat zou ik interessant vinden om bij die blogger of bij die blogger of bij die Instagrammer te zien? En dan van daaruit kun je beginnen nadenken en vertrekken met inspiratie eigenlijk. Ja, ik schrijf zelf in het Engels op mijn blog. Ik heb Engels gestudeerd op de universiteit, dus ik
zou zonder fouten moeten schrijven. Natuurlijk sluipt daar wel eens een foutje in. Maar het belangrijkste is eigenlijk gewoon dat je kiest voor een taal waar dat jij het gemakkelijkst of het meest comfortabel bij voelt. Als je Engels niet zo goed is, dan gaat je dingen proberen of constructies maken en dan dat voelt geforceerd aan. Dus ik denk dat je dan gewoon veel beter voor Nederlands kunt kiezen en om dan echt een vlotte tekst te brengen. Dus ik denk dat dat een belangrijke is om op te focussen. En verder veel andere blogs lezen die goed geschreven zijn, omdat je daar heel goede vocabulaire of nieuwe zinsvormen of zo uit kunt halen, waar dat je zelf ook van leert en die je dan zelf ook later kunt gebruiken in je blog. Ja, dat is moeilijk. Goh. Ik heb dat eigenlijk zo aldoende geleerd als model of zo, denk ik. Maar er zijn natuurlijk altijd een paar poses die beter werken dan andere. Ik bedoel, het is eerst en vooral belangrijk dat op een shoot altijd geen van de fotograaf tegen je zegt dat je het licht moet zoeken. Dus als de zon daar staat, dat je niet zo gaat staan, maar dat je net je gezicht naar het licht toe brengt, omdat er dan een veel mooiere inval is op je gezicht, want anders krijg je wallen bijvoorbeeld. Dat is een tip dat heel veel fotografen je als model eigenlijk aanleren. Daarnaast, ja, gewoon zorgen dat je een beetje dimensie brengt in je posen of zo. Dus in plaats van gewoon recht te staan, dat je een beetje draait of een beetje zo, een beetje een bocht brengen in je lichaam. En dan heb je direct een veel interessantere foto dan dat je er gewoon straight zo zou staan. Ja, dat zijn er al een paar goeie. Ik weet het niet goed. Misschien moet ik zoiets een cursus geven of zo. Een modellencursus. Wat ik zelf gewoon doe, is op Instagram poses dat ik leuk vind, saven. Dus ik hou die bij in mijn mapje. En als ik dan even niet weet van, ik moet een foto maken, maar hoe moet ik erop staan? Dan ga ik even kijken en dan weet ik zo direct een coole invalshoek. Zo of zo. En op den duur, je kent je eigen lichaam, dus je weet wel wat dat werkt en wat dat niet werkt bij je. Dus oefenen, oefenen, oefenen. Ja, dat is een vraag die ik veel krijg. Vind ik moeilijk om te beantwoorden, want ik heb dat zelf nooit echt bewust gedaan of zo. Maar ik denk dat het belangrijk is om eerst en vooral te weten wie u volgt of wie u zou willen volgen. Dus hetgeen dat jij brengt, is dat iets wat mensen aanspreekt of een bepaalde groep aanspreekt. En dan ervoor zorgen dat die mensen u leren kennen. Dus met andere woorden, volg hen zelf op Instagram of laat een comment achter of ga je eigen blog of kijk eens op een forum met het thema waar jij je blog vooral rond laat draaien. Dus zorg dat je daar op die verschillende dingen aanwezig bent, zodat mensen je leren kennen en zorg er dan voor dat je content ook echt de moeite is om te komen kijken. Dat ze zoiets hebben van oké, dit is interessant voor mij. En dan is het weer aan u om je te verplaatsen in je publiek en te denken oké, wat kan er tof zijn? Oké, mijn hond is wel super cute, maar als ik die nu echt 8 keer post, terwijl ik eigenlijk liever mode wil posten, dan moet ik misschien dat toch niet doen. Dus je moet zo'n beetje, dat is een trial and error, om te kijken wat er werkt en wat er niet werkt. Maar zorg ervoor dat het de moeite is en dat mensen je leren kennen. Bijvoorbeeld 2 selfies of foto's met jou erop, dan een stil leven, dan weer een outfitfoto, of is dat eerder random bij jou? Dat is niet random, daar is heel goed over nagedacht. Ik heb namelijk een tweede account, een testaccount, waar ik eigenlijk altijd op voorhand check welke foto dat er mooi past in mijn feed. Dus ik ben daar wel echt mee bezig. Omdat natuurlijk, als er iemand nieuw je foto's die ergens passeren en die klikt op je feed, ja, dat is het eerste wat hij ziet. En op basis van die 1 of 2 seconden beslist hij, ik ga volgen of ik ga niet volgen. Dus ik let er wel echt heel hard op wat het systeem is in mijn feed. Nu, ik heb geen vaste volgorde van bijvoorbeeld selfie, outfit, landschap of zo. Het zijn natuurlijk vooral foto's waar ik zelf bij opsta en heel af en toe is eentje waar ik niet bij opsta. Dus dat probeer ik toch af te wisselen, dat het niet alleen maar selfies of zo zijn. Dat zou ik echt heel saai vinden. Maar ik probeer het gewoon wat af te wisselen en te kijken of het gewoon visueel werkt. Dat het niet 3 keer een close is en dan 5 keer van ver, zodat het zo mooi afwisselend evenwichtig wordt. Voilà, dat was deel 1 van A Bloggers Life Q&A. Nu, er zijn nog vragen binnengekomen, dus deel 2 komt er binnenkort aan. Vergeet u niet te abonneren op ons kanaal, want anders mist je die misschien. Laat zeker in de comments weten wat je ervan vond. En ook als je nog een vraag hebt voor de volgende keer, laat het mij weten. En geef een thumbs up als je het een leuke video vond. Bye!